De kleur blauw komt in de natuur niet voor, alleen de lucht is blauw. Deze zin hoorde ik voorbij komen in een gesprek tussen twee collega's. Ik weet niet hoe deze stelling ter sprake kwam, maar het bleef hangen. Klopt het? Ik ben gaan nadenken en bedacht me dat er vast wel blauwe bloemen of andere elementen blauw zijn in de natuur. Vreemd genoeg kan ik me niets voor de geest halen wat echt blauw is. Terwijl ik aan het werk ben, blijft de stelling in mijn hoofd hangen. Ik ga op onderzoek uit. De volgende dag ben ik het gaan controleren. Na een ontbijt heb ik mijn wandelschoenen aangedaan en ben ik gaan wandelen. Het eerste stuk moet ik natuurlijk nog door de verharde, drukke bewoonde wereld en na een poosje loop ik door de zachte stilte van de natuur. Wat mij opvalt is dat in het begin de stelling lijkt te kloppen. Ik kijk over het water en de lage wolken die zich als dekens over mij heen voeren door de blauwe lucht. Het hoge gras is groen, evenals de bladeren en het mos dat het bruin van de bomen bedekt. Terwijl ik doorloop zie ik iets dat blauw is. Aan de waterkant drijft een flesje met een blauwe dop. Het flesje is bedoeld voor water. Het heeft iets tragicomisch. Iemand heeft in de winkel schoon drinkwater gekocht om het op te drinken en vervolgens gooit hij het plastic flesje in het water. Ik besluit het bewijsmateriaal op te rapen en mee te nemen in mijn rugzak. Maar het duurt niet lang voordat ik het volgende blauwe voorwerp vind. Kort daarna weer. Ik blijf maar blauwe dingen vinden. Inmiddels ben ik meer aan het oprapen dan aan het wandelen. En mijn tas pult bijna uit van alle blauwe spullen die erin zitten. Ik probeer zoveel mogelijk mee te nemen. Tijdens het rapen valt me direct één ding op. Al het blauw wat ik vind in de natuur is afval. Flesjes, tetrapakken, papiertjes, blikjes en verpakkingen. Het merendeel is plastic. Ik vraag me af wat ik nu eigenlijk onderzocht heb. Ja, er is meer blauw in de natuur te vinden dan alleen de lucht. Het is alleen wel allemaal afval. Daar word ik niet blij van, zo'n conclusie. Hier moet ik iets mee. Ik besluit te onderzoeken wat blauw eigenlijk is. Hoe zijn we eraan gekomen? Tegelijkertijd ga ik uitvogelen wat ik wil doen met mijn blauwe spullen. Ik besluit ten eerste om al mijn blauwe materiaal wat ik tot nu toe heb goed te documenteren. Wat heb ik eigenlijk allemaal gepakt? Hoe verhoudt het zich tot de mens en tot de natuur? Per object valt er natuurlijk een hoop te zeggen. Maar wat valt erop aan het collectief van voorwerpen? Elk object is door de mens bedacht en gemaakt. Dat deze objecten volledig of gedeeltelijk blauw zijn. Het merendeel is plastic. Hieruit heb ik voor mezelf de volgende conclusies getrokken. In de natuur kom je twee dingen tegen die blauw zijn: de lucht en afval. De hoeveelheid blauw in een gebied is dus een indicator van de menselijke activiteit of aanwezigheid. Als aanrader bekijk ik het boek van Christine Meindertsma, genaamd PEC 05049. In het boek krijg je een inkijkje in alle producten die ze maken van een varken. Maar ook kom je verrassende producten tegen waarvan je niet wist dat er iets van varken in verwerkt zat. Hoewel ik het een zeer interessant boek vind, doet het me een beetje denken aan het volgende. Kate heeft net een kritisch stuk geschreven, waarin ze schrijft hoe kunstenaars zich steeds meer als archeologen gaan gedragen, en ziet hier een perfect voorbeeld. Ja, dit is wel echt een perfect voorbeeld van de kunstenaar als archeoloog. Of pollen-expert of zo. Dus je hebt gewoon potjes en er zit dan een soort poeder in en dat heeft dan allemaal een andere, lichtelijk een andere structuur en kleur. En dat staat dan voor de plek waar het vandaan komt. Of iets anders. Of iets anders. Ja, de kunstenaar die maakt niet meer iets, maar die is op iets gestuit. En die toont zijn vondsten. Net zoals de archeoloog die een opgraving gaat doen, ergens op stuit en dan de vondsten toont. Maar het probleem met vondsten is dat je zit altijd met hoe ga ik dat nou eigenlijk laten zien? Want wat is de relatie tussen die afzonderlijke delen van de vondst? Want de vondst is bijvoorbeeld onvolledig. En daarom komen mensen heel vaak uit bij de oplossing van categorisatie. Dus je gaat gewoon categoriseren wat dan de verschillende onderdelen zijn. En binnen zo'n kunstwerk is die willekeur van categorisering nog groter eigenlijk dan bij een archeologische vondst.
Want het is niet meer een middel om het te tonen, het is een doel op zich geworden. Die categorisatie is het onderwerp geworden. Ik denk dat er een zekere romantiek schuilt in het idee dat je ergens op stuit. Het feit dat jij erop stuit en niemand anders maakt jou bijzonder en uniek. Want de vondst is ook uniek. En dus ben je dat laat je zien. Kijk, dit is uniek, ik heb dit gevonden. Niemand anders heeft dit gevonden, ik heb dit gevonden. Leuk, hè? Ik wil er dus voor waken dat mijn project ook deze kant op gaat, aangezien ik het hier heel erg eens ben met Kate Sinha over je werk neerleggen als bevinding. Ik herken mezelf in de stelling dat ik iets ontdekt heb wat iets aantoont, maar ik wil er graag zelf een draai aan geven. Daarnaast is het voor mijn proces niet leidend of belangrijk dat ik al deze data heb. Ik besluit dus verder te zoeken. Ik moet meer te weten komen over de kleur blauw. Want wat is er dan met de kleur blauw dat het zo speciaal maakt? Om dat te onderzoeken heb ik verschillende bronnen onderzocht. Een daarvan is de Avrotros-serie De kleuren van Caspers, waarin Charlotte Caspers onderzoek doet naar de oorsprong en toepassing van verschillende kleuren. Een van deze afleveringen gaat over de kleur blauw. Azuriet, en je ziet het is een stuk mineraal, een brok steen. En wanneer je dat fijn stampt en wrijft, krijg je blauw poeder, pigment. En daar kan je mee schilderen. Het is een van mijn lievelingspigmenten, maar het is wel heel lastig om mee te schilderen. Het is net een soort zand, blauw zand. Dus je hebt eigenlijk allemaal korreltjes die je netjes uit moet spreiden. Als je dan zo bezig bent, dan zie je wel hoeveel moeite we eigenlijk altijd al doen om kleur te krijgen. Zeker voor blauw, hè? Dat is echt geen makkelijke kleur. Dit komt dan uit Hongarije. En dan moet je het nog allemaal verwerken. Dus ja, dan moet je het ook wel graag willen. En er het geld voor hebben. De middeleeuwse prijzen, dat weet ik niet zo goed. Het is lastig rekenen. Maar bijvoorbeeld een handje van dat azuriet in poeder nu zou €300 kosten. Ze legt uit dat de kleur blauw in de middeleeuwen vrij schaars was. En dat het daardoor dus ook een dure kleur was, aangezien de pigmenten van ver gehaald werden. Voor blauwe verf is immers pigment nodig, die ze delven in grotten en mijnen. Azuriet is een blauw pigment die je in Hongarije kunt vinden bij de kopermijnen. Lapis lazuli is eveneens een soort pigment die uit Afghanistan komt. Nog verder weg en dus nog duurder. Het tonen van blauwe kleuren werd dus gezien als een teken van rijkdom. Victoria Finlay behandelt in haar boek Kleur en reis door de geschiedenis alle basiskleuren, waaronder ook blauw. Ze beschrijft dat de schilderij van Michelangelo, namelijk de graflegging uit 1501, niet volledig af is. Dit komt doordat de kleur van ultramarijn ontbreekt. Ultramarijn is de naam van het blauwe pigment dat uit lapis lazuli gewonnen wordt. Hoewel Michelangelo heeft gepoogd om geldschieters te regelen, heeft hij het werk echter nooit kunnen afmaken omdat er simpel genoeg gebrek was aan geld. En de kleur blauw op het gebied van waarde bijna op gelijke hoogte stond met de kleur goud. Ik vind het een gekke gewaarwording. Blauw, een kleur die voor een lange periode zo'n hoge waarde en status had. Nu vind je die kleur vooral op straat bij het afval. Toch kom ik geen goudkleurig afval tegen. Goud staat nog steeds op nummer 1. Terwijl je iets wat goudkleurig is ook gewoon bij de Action kunt kopen. In het boek van Victoria Finlay kom ik nog een quote tegen. Van William Holman Hunt. Lang geleden bezat de kunstenaar de geheimen. Nu wordt hij als eerste in onwetendheid gehouden over wat hij gebruikt. Wellicht moet ik erachter komen waar dat blauw van gemaakt is. Of hoe zo'n proces op gang komt. Nog voordat ik daar echt bewust onderzoek naar heb kunnen doen, zie ik dat Charlotte Caspers in haar documentaire Wede behandelt. Wede is een plant die naar Europa is gehaald door handelaren omdat je er wol of textiel mee blauw kunt verven. De wede gaat eerst door een aantal processen om gevormd te worden tot balletjes kleurstof. Vervolgens worden deze opgelost in water en daarin kun je de wol dus blauw verven. Dit proces van wassen, filteren, koken, opdrogen enzovoorts spreekt me erg aan. Kan ik dat ook met mijn gevonden blauw doen? Ik probeer op allerlei methoden mijn blauwe spullen te ontleden. Is het mogelijk de kleur eruit te halen? Ik vind het interessant dat inkt of verf eigenlijk ook gewoon pigment is, gemengd met een dragende stof. Plastic, waar ik dus het meeste afval van vind, is van oorsprong olie. Als ik een stuk blauw plastic vast heb, zou dat een andere vorm van olieverf kunnen zijn.
Ik besef dat ik mijn afval eigenlijk gewoon als een ruwe grondstof kan zien, die ik op eigen wijze moet zien te winnen, zuiveren en dan als toepassing moet gaan gebruiken. Vanuit dit standpunt besluit ik om te kijken wat de stappen zijn van ruwe grondstof naar materiaal klaar voor toepassing. Eerst komt het winnen van de grondstof. Daarvoor moet ik eerst definiëren wat de grondstof precies is. Ik wil veel hebben, aangezien het uiteindelijk nog allemaal gezuiverd moet worden. Ik stel dan ook de grens dat alle blauwe verpakkingsmateriaal voor klein gebruik, bijvoorbeeld uit de supermarkt dat uiteindelijk weggegooid kan worden door de gebruiker, al voldoende is om te zien als grondstof. Op die manier pak ik het eerste probleemafval in de natuur aan. Daarnaast brengt het een verandering in gedrag teweeg. Normaal doe je afval scheiden op materiaalsoort. Nu vraag ik mensen om hun afval te scheiden op basis van de kleur. Veel makkelijker te herkennen en te definiëren. Daarnaast geeft het me goed inzicht op de veelzijdigheid van producten die kiezen voor een verpakking die blauw bevat. Ook kom ik meer producten tegen die niet zo snel de natuur ingegooid worden, maar toch dienst kunnen doen in mijn verzameling. Hiervoor heb ik verschillende vrienden en familie op de hoogte gesteld van mijn project en heb ik ze gevraagd om zoveel mogelijk blauw afval apart in te zamelen, zodat ik dat kan gebruiken voor mijn project. Ook heb ik nog mijn tweede afvalstroom. Dat is gewoon door te gaan wandelen en het op te ruimen. Langzamerhand verzamel ik grote zakken vol met plastic afval. Volgens de stappen van de grondstofwinning moet je het eerst zuiveren, dus schoonmaken. Ik leg al mijn afval in een bak met water en zeep en laat het grootste gedeelte weken. Ten slotte kijk ik nog of ik met de borstel wat andere restanten eraf toe poetsen. Daarna laat ik het drogen. Na het drogen ga ik het uitsnijden. Ik probeer grof, maar toch zo precies mogelijk de blauwe stukken uit de verpakkingen te knippen en te snijden, totdat ik langzamerhand ook steeds meer zakken heb gevuld met puur blauwe restanten. Inmiddels ben ik verder geraakt in mijn onderzoek. Ik heb me verdiept in Yves Klein, een Franse kunstenaar die haast bezeten lijkt door de kleur blauw. Over Yves Klein zijn leven en werk is in 2006 een documentaire gemaakt genaamd Yves Klein, La Révolution Bleue, door François Lévy-Kuentz. Daarin wordt beschreven dat Klein met 2 vrienden de wereld verdeelt en dat hij voor de lucht heeft gekozen. Klein heeft samen met een bekende verfmaker zijn eigen blauwe verf gemaakt, genaamd International Klein Blue. International Klein Blue, patented as IKB, was perfected between the years 1954 and 58. J'ai cherché un médium fixatif capable de fixer chaque grain de pigment entre eux, puis au support, sans qu'aucun d'eux ne soit altéré ni privé de ses possibilités autonomes de rayonnement. Het is een diepblauwe kleur verworven uit ultramarijn, die na het opdrogen zijn diepe, matte perceptie behoudt. Hierdoor raken alle objecten die hij blauw schildert hun diepte kwijt en lijkt je juist te verdwalen in de diepte van het blauw. Daarnaast lees ik nog een verslag van Isabel Bisseling, die in 2015 haar masterscriptie heeft gemaakt, genaamd Blauw, kleur van de leegte. Ze beschrijft hoe Yves Klein probeerde de verwantschap van de kleur blauw en het immateriële aan te tonen, door middel van zijn monochrome schilderijen met zijn eigen verf. Kleins werk ontdekt het idee dat hij het immateriële zichtbaar maakte. Naarmate ik hier meer over nadenk, klopt het ook steeds meer in mijn hoofd. Naast dat blauw een vrij dure kleur was voor de kerk in die tijd, wordt het ook gebruikt om iets aan te tonen. Dat God en dus ook de kerk iets probeert uit te dragen wat niet tastbaar is. De lucht is in die zin ook doorzichtig, maar toch komt die blauw op ons over. Vroeger als ik een huis tekende, maakte ik de ramen ook blauw, omdat blauw voor doorzichtig stond. Bisseling gaat door over kunstenaar James Turrell, die in 1996 in Den Haag het kunstwerk Hemels Gewelf heeft gebouwd. Een grote ronde open vlakte omringd met wallen van gras. Het idee is dat je vanzelf naar boven kijkt en ziet waar Turrell je op wil wijzen, de lucht. Zo heeft hij van de daadwerkelijke blauwe lucht zijn kunstwerk gemaakt en is het vrij letterlijk een hemelgewelf. Verder gaat ze door dat Turrell en Klein beide zijn gefascineerd door de immateriële waarde van de kleur blauw en geen echte kleurenstudie daar vooraf aan hebben gedaan. Zij beschrijven en spelen met het idee hoe zij zelf kleur waarnemen en proberen die perceptie juist in hun kunstwerken duidelijk te maken. Voor mijn onderzoek is dit heel waardevol, omdat ik niet hetzelfde pad bewandel, maar juist bij blauw ben gekomen door het materiële en zelfs het commerciële blauw. Ik ben begonnen met zoeken naar juist het tastbare
en ben dat als het ware zoveel mogelijk uit de wereld gaan filteren. Eigenlijk geef ik door het op te ruimen van de kleur blauw weer een soort van waarde terug aan diezelfde kleur. Enkel zit ik nu met een verzameling met blauwe spullen die heel materieel zijn. Ik bedenk me of ik deze blauwe spullen weer terug kan brengen naar het wonderbaarlijke. Of het afval samen als collectief een soort basale kracht kan creëren. Waardoor het weer wonderlijk wordt, zodat mensen de waarde van het blauw weer in gaan zien. Er wordt in de documentaire ook gesproken over Yves Klein die zegt dat er een moment komt dat de kunstenaar denkt, why not? En vanaf dat moment de kunst begint. And then suddenly one day I said to myself, why not? In the life of an artist, the why not moment is always decisive. It's his signal to appear to the world. Ik voel dat dit moment nu is in mijn werk. Ik besluit dat ik het afval in 2D-vorm op een grote vlakte ga plakken. Eerst heb ik nog wat vraagstukken. Als ik mijn werk van materieel blauw wil transformeren naar het immateriële blauw, hoe ver zal ik het dan moeten verfijnen en filteren? Oftewel, tot hoeverre zal ik de commerciële context moeten verwijderen? Daarnaast ga ik nadenken over de vorm. Welke vorm zal mijn vlak gaan aannemen? Om de eerste vraag te beantwoorden kom ik vanzelf uit bij een vrij interessante wending in mijn onderzoek. In de documentaire over Yves Klein komt aan bod dat hij in 1960 onderdeel was geworden van de Nouveau Réalisme. Oftewel, het nieuwe realisme, wat een soort Franse echo op de pop-art-beweging zou zijn. Op de site van Mad Art lees ik een hele kleine samenvatting waarin staat dat het nieuwe realisme zich keerde tegen het abstract expressionisme en dat ze net zoals pop-art alledaagse voorwerpen wilden verheffen tot kunst. Iets waar ik ook mee bezig ben. In een artikel van De Witte Raaf lees ik dat het nieuwe realisme niet echt een stroming is, maar meer een vriendengroep van kunstenaars en kunstcritici die een overeenkomende interesse hebben in de consumptiemaatschappij. Desondanks veel overlappend werk op het gebied van thema's zit er geen stilistische eenheid in. Daarnaast wordt er vermeld dat het verwantschap met pop-art niet helemaal juist is, omdat er juist meer een connectie is met junk art van Kienholz of assemblagekunst van Jasper Johns en Robert Rauschenberg. Verder wordt er vermeld dat Yves Klein al vrij snel het collectief heeft verlaten, mede doordat zijn werk eigenlijk steeds minder aansluiting vond bij dat van de andere kunstenaars, die er steeds verregaandere ideeën op nahielden. Hoewel ik op dit gebied nog veel verder kan gaan onderzoeken, voelt het alsof ik de antwoorden die ik wil hebben al gevonden heb. Ik heb het idee dat mijn werk een soort van missende connectie vormt tussen het werk van Yves Klein, het immateriële opzoeken door middel van de kleur blauw en het nieuwe realisme, die juist het alledaagse wil verheffen naar kunst en zich focust op de consumptiemaatschappij. Ik besluit daarom ook zoveel mogelijk externe factoren van de verpakkingen te verwijderen. Die zijn juist een doorn in het oog, omdat blauw vaak als achtergrondkleur wordt gebruikt. Logo's probeer ik zoveel mogelijk te verwijderen, maar het is niet erg als ze nog zichtbaar zijn. Ik denk dat veel mensen de verpakkingen zullen herkennen aan de kleine details, materiaal, welke blauwtint er wordt gebruikt en welke vorm het heeft. Aan het einde van de documentaire over Yves Klein wordt het volgende vermeld. The day Yuri Gagarin declared that the earth was blue, I was in seventh heaven. Als we de aarde eenmaal kunnen bezien van een afstand, zien we een kleine blauwe knikker. Klein had dus toch gelijk. De aarde is blauw. Dat doet me ook denken aan een documentaire ingesproken door Carl Sagan, die naar de aarde verwijst als de Pale Blue Dot. En dus ook mijn inspiratie om het vlak rond te maken. Terwijl ik aan de slag ga met het maken van mijn ronde vlak, heb ik besloten om het op zo'n manier te maken dat het kan staan op zijn eigen poten. Maar dat er ook een constructie is om het op te hangen aan de muur, zowel als aan kabels. Ik besluit om te kijken hoe groot ik mijn cirkel kan maken. Rekening houdende met 3 factoren: het budget, de werkruimte en wat de constructie kan houden. We komen uit op een cirkel met een diameter van 3 meter. Na wat testen en meten lijkt me dit ook het juiste formaat, zodat er een soort van vervreemding ontstaat. Dat het lastig is in te schatten hoe groot het object nu eigenlijk is waar je bij staat.
Mijn vader helpt me bij de constructie van de cirkel. We beginnen met 4 platen van ieder al 1,5 bij 1,5 meter. Hier maken we absolute rondingen in. Vervolgens besluit ik dat ik de rand wil afronden, zodat je niet ineens op de zijkant zou kunnen kijken. Hierdoor lijkt het vanaf elke hoek vanaf de voorkant bezien alsof het een soort gat in de ruimte is. Je ziet dus bijna geen rand. Na het zagen maken we de constructie aan de achterkant compleet en zetten we het werk op zijn poten recht overeind. Vanaf hier ga ik plakken. Ik heb gekozen om te plakken met kit, aangezien dat het beste lijkt te plakken en ik wil zo min mogelijk bewijs tonen van hoe het is vastgemaakt. Als mijn canvas eenmaal klaar is, besluit ik om eerst grote oppervlakte in te vullen met de grootste stukken die ik heb. Naarmate het hele canvas helemaal blauw is, ga ik de kieren opvullen. Voor de kleinste kiertjes gebruik ik ook kleinere stukken blauw. Hierdoor kun je, als je op de details let, er veel verschillende producten in ontdekken. Verder blijf ik plakken en kijken. Net zoals Klein en Turrell probeer ik mijn perceptie leidend te laten zijn voor het eindresultaat. Terugkijkende had ik al vrij snel vanaf het begin een interessante onderzoeksvraag. Op het moment dat na mijn eerste veldonderzoeken bleek dat ik iets in handen had wat wel echt een project waard was, had ik dat zelf nog niet zo door. Nu ik daarop terugkijk, ben ik best wel trots op mezelf dat ik heb doorgezet om dit tot een succes te maken. Het onderzoek via bronnen vond ik echter vrij lastig. Uiteindelijk vind ik dat ik gaandeweg goede afwegingen heb gemaakt, gebaseerd op de mening die ik vorm in perspectief tot variërende bronnen. Een heel aantal bronnen had ik echt nodig om kennis te vergaren over de kleur blauw. Daar kan ik aan wikken en wegen, maar ik vertrouw op de kennis van iemand die er veel meer kijk op heeft. Toen ik eenmaal begreep wat de kleur blauw inhield, wat voor geschiedenis erachter zit, kon ik gaan spelen en een mening vormen. Ik vind dat ik mezelf goed positioneer in relatie tot andere kunstenaars, omdat ik begrijp waar ik vandaan kom. Daarnaast ben ik mezelf op een gegeven moment ook niet te lang gaan vastbijten in bepaalde stof. Je kunt oneindig blijven onderzoeken, maar als je eenmaal weet waarvoor je wilt gaan, dan ga je op intuïtie werken. Het gaf me ook vertrouwen dat sommige kunstenaars die ik aanhaal ook heel erg op hun gut feeling dingen doen en ook vrij speels met een inspiratie omgaan. Aangezien ik zelf ook wel in dat schuitje zit, voel ik daar een verwantschap mee. Ten slotte is het belangrijk voor mij geweest om een essay of kritische publicatie naast een documentaire als bron te gebruiken. Documentaires zijn vaak observerend, maar niet kritisch. Dan is het goed om nog even dieper de stof in te duiken om te verifiëren wat er gezegd wordt. Uiteindelijk heb ik gekozen voor een audiovisuele vorm, omdat video mij eenmaal goed ligt en ik op deze manier een stuk beter kan illustreren waar ik mee bezig ben geweest. Ik heb bij de video echt het idee dat ik zelf en anderen snappen welke stappen ik heb gezet en wat ik allemaal heb gedaan, zonder te langdradig te worden. Daarentegen kon ik nergens standaardregels vinden voor het vermelden van bronnen in een audiovisuele vorm. Ik heb dus enigszins geëxperimenteerd daarmee, maar verwacht dat de bronvermelding wel duidelijk is.